Jan van der Kooi is eigenlijk een hele klassieke kunstenaar, zou je kunnen zeggen. Hij tekent naar de waarneming, hij tekent naar de natuur, bestudeert zijn onderwerpen heel erg goed. Nou, in die zin een hele Hollandse kunstenaar, een hele Nederlandse kunstenaar. Je ziet in zijn werk, hoewel het heel erg van deze tijd is en heel erg van hem is, echt een link met oude kunst, met oude Nederlandse kunst. Wij zijn een museum met heel veel Nederlandse kunst, oud en nieuw. Dus het gaat van de 16e eeuw tot hedendaagse kunst. En wij vinden het ook altijd mooi om verbindingen te leggen, om oud en nieuw naast elkaar te laten zien. Bijvoorbeeld om lijnen te trekken door de kunstgeschiedenis heen. En dat kan met een tentoonstelling als deze ook heel mooi. Dus we vinden Jan van der Kooi heel mooi passen bij ons museum. Zo'n kunstenaar in wie je heel mooi die verbinding ziet van het eigentijdse en de kunst van het verleden. Wils de tentoonstelling in Dordrecht inrichten wordt, zit Van der Kooi in zijn tekenatelier op een bijzonder transport te wachten. De oplage van zijn nieuwe boek dat bij de tentoonstelling gaat. Ook daarin laat de klam op Van der Kooi zijn tekenwerk van de oude jaren. Hoe is de balans eigenlijk tussen tekenen en schilderen in zijn duister leven? Ik ben schilder en tekenaar en er is voor mij eigenlijk geen verschil tussen tekenen en schilderen. Behalve dan dat als je schildert, dan heb je verf en dat moet drogen. En je hebt een ezel nodig en je hebt kwasten nodig die weer schoongemaakt moeten worden. Tekenen is wat dat betreft praktisch gezien veel makkelijker. Maar ik heb altijd mijn hele leven al heel veel getekend. Dus er was voor mij niet echt een move naar alleen het tekenen. Ik vond het alleen wel heel erg spannend om eens tevoorschijn te komen met een tentoonstelling met alleen maar tekeningen. Dus de nadruk lag de afgelopen jaren wel wat meer op het tekenen. Maar zoals ik al zei, het tekenen en schilderen is voor mij eigenlijk hetzelfde. Die dierentekeningen, dat is ooit gewoon begonnen als een soort bijvangst. De gedachte daarachter was dat ik eens een keer een programma over Rubens zag. Met tekeningen van leeuwen. En dat ik me realiseerde, dat was 1600. En die man die had niet een dierentuin in zijn directe omgeving. Hij had geen auto, hij had geen fototoestel. Hij had geen 500 jaar kunstgeschiedenis voor zich. En toch kon die man een leeuw tekenen. Hoe deed hij dat? Toen dacht ik, nou, in deze tijd, ja, we hebben internet, we hebben televisie. Als ik een leeuw wil tekenen, stap ik in de auto en binnen een half uur. Hoe zou ik het eraf brengen? Dus toen ben ik begonnen met het, vanuit die gedachte, ik wil gewoon eens kijken hoe ver of ik kom wanneer ik een leeuw of een tijger ga tekenen. Vanaf je netvlies, als het ware. Ja, en ik werk ook nooit met foto's. Ik vind ook dat de grote baas heeft ons 2 ogen gegeven en dan moet je niet eigenwijs zijn en zeggen ik doe het met 1 oog, want dan kan het beter. Ik vind dat ik kan ook niks met een fototoestel. Ik heb zelfs niet eens een fototoestel. Ik vind gewoon dat ik het puur op mijn eigen kracht en op mijn eigen kunde moet kunnen. Nou, er is bij de tentoonstelling een nieuw boek uitgegeven. Het is geen catalogus van de tentoonstelling, maar het is een boek waarin de beste tekeningen en schilderijen van de afgelopen 10 jaar staan. Is het een waardevol document voor jou, zo'n boek met jouw werk? Nou, weet je, het is heel fijn om zo'n boek te hebben, omdat nu zijn al die schilderijen nog betrekkelijk vers. Hè, maar na verloop van tijd zijn de schilderijen verkocht, zijn de deur uit en dan heb je zeg maar je mooiste schilderijen nog in een boek en je ziet het is een prachtig boek. Het Dordrecht Museum betocht de titel Leonardo's leerling, meestertekenaar Jan van der Kooi. Dat klinkt voor gewoon eren misschien wat pretentieus. Waarom die link met Leonardo da Vinci? Wij zeggen niet dat Jan van der Kooi Leonardo da Vinci is of evenaar, dat zegt hij zelf ook helemaal niet. Maar
dat voorbeeld van Leonardo, wat hij zelf heeft aangehaald, dat vinden we wel heel interessant. Dus hij zegt zelf, van Leonardo da Vinci heb ik leren kijken. En daardoor blijf ik keer op keer me verbazen over de werkelijkheid. En nieuwsgierig naar wat ik om me heen zie. En daarin geeft hij zelf ook zijn verbinding met het verleden, met de kunstenaars van het verleden, heel duidelijk aan. Er zijn misschien wel meer kunstenaars die naar de waarneming werken, die tekenen of schilderen wat ze zien. Maar zo intensief en zo vakkundig, en misschien ook wel zo ambachtelijk als Jan van der Kooi dat doet, nou, zou ik er zo gauw geen andere weten. Dus in die zin is zijn werk wel uniek. Naarmate ik ouder word, zie ik meer wat ik niet kan dan wat ik wel kan. Ja, ik zie nog wel veel dingen in mijn werk waarvan ik denk dat kan beter. Vind je dat frustrerend? Nee, dat is niet frustrerend. Dat is wel inspirerend om te denken van... Kijk, ik ben nou bijvoorbeeld alweer bezig met de periode na Dordrecht. Dit is geen eindstation, dit is een momentopname. En als ik hier loop, denk ik, nou, goed je best gedaan, maar we gaan het nog beter doen. Zo. De tentoonstelling is nog een mooi skof te zien. Eind april 2013, in Dordrecht dus.